Landzijde is een nije dijbesteding die iepene is in Hudde Griep. Het huis is bedoeld van mensen met dementie op jonge leeftijd. De locatie is 4 dagen in de week iepen en Bokke Dijkstra komt er 3 keer in de week del. Merk jou ik uit jou hier binnen dat het misschien wat beter maar jou gaat? Dat idee had ik wel, maar Alzheimer gaat net bij oor, dus dat maakt me bij del lezen. Maar ik lees me er net bij del. En je moet knokken en dat doe ik. Ik pak ze vol mogelijk op en daarbij zetten. En dan dat helpt. Mensen voelen zich gewoon heel anders hier. En dat vinden ook onze artsen en psychologen en eigenlijk alle medewerkers heel mooi om te zien. Vooral de mensen die hier ook werken en ook op Jabekshof. Die zien echt dat verschil. Het huis had alle dagen ruimte voor het zien meesken. Op dit stuit is er al een verste groep van zoon. De mensen wonen in Jabekshof, in Gautum. De dagbesteding zit in Hardergrijp. Het mooie daarvan is dat de mensen dus in de taxibus 's ochtends gaan. Die gaan eigenlijk ook naar hun werk, naar hun dagbesteding. En ze komen hier aan en ze hebben dus al een reisje onderweg zoals ieder ander dat eigenlijk ook heeft die naar zijn werk gaat. Ze zaten vaak nog in een werkproces, ze hadden gewoon een baan. Gewoon eigenlijk de routine dingen wat je hebt als je gewoon een gezond leven hebt. En daarom is het zo belangrijk dat deze dagbesteding er is. Wat gewoon mooi is, de diversiteit. Hè? Want ze hebben natuurlijk hele andere behoeften als oudere mensen met een vorm van dementie. Zijn vaak vitaal, willen graag buiten zijn en willen er gewoon nog toe doen. En dat is wat we hier heel erg proberen na te gaan bootsen. Dat bad mij activiteiten als houtbewerking in de squorren, schilderen in het atelier en eten sieren en bakken in de keuken. Maar wat we ook hebben is het bewegen in de tuin. We hebben een hele grote tuin achter het huis en het bewegen is ook heel belangrijk. Ook voor deze doelgroep is dat heel belangrijk. En dat nemen we ook mee in het dagprogramma. Wat vind je ook mooi sieren? Het les zit ik buiten in de zin. Nou, gewoon binkwa en er zo praten en zo. En bij een officiële iepening jet zelfs ek een proost. Het is alcoholvrij, had ze me verteld, dus daarom had ik een slokje nam, moest ik er net omgaan.